was een laatste rit. Je hebt het misschien al gehoord. Men weet niet hoe het komt of hoe het zit. Maar een taxichauffeur wordt zomaar vermoord. Hij deed zijn werk, hij stond bij het station te wachten op een klant toen de ellende begon. Een man stapte in, hij moest naar Rembrandtplein, maar hij wist niet dat die klant zijn moordenaar zou zijn. Dit was zijn laatste rit. Je hebt het misschien al gehoord. Men weet niet hoe het komt of hoe het zit. Maar een taxichauffeur wordt zomaar vermoord. Het leven wordt zo hard, men ziet alleen geweld. Je rijdt daar in je taxi en je dagen zijn geteld. Je kunt er niets aan doen, de wereld is vol haat. Je bent niet eens meer veilig in je auto op de straat. Dit was een laatste rit. Je hebt het misschien al gehoord. Men weet niet hoe het komt of hoe het zit. Maar een taxichauffeur wordt zomaar vermoord. Dit was een laatste rit. Je hebt het misschien al gehoord. Men weet niet hoe het komt of hoe het zit. Maar een taxichauffeur wordt zomaar vermoord.